Welkom allemaal. Mijn naam is Herman Haikink en ik ben enkele jaren al bij I Have My Own Energy. Ik ben daar gekomen omdat ik heb al sinds 1999 zonnepanelen op mijn dak. Maar toen zocht ik iets voor mijn warmtebehoefte in het huis. En toen kwam ik Sjerp tegen. Ik zei, nou, dat is eigenlijk wel een mooi systeem. En omdat ik toen begon, dacht ik van ja, hoe wil ik dat nou, hoe kan ik dat het makkelijkste op één A4 presenteren, ook naar een klant toe, hè, zodat je inzichtelijk krijgt wat er nodig is. Nou, ben ik eerst begonnen met een eenvoudig spreadsheetje met, soms zeggen, elke etage één. En dan zo heb ik het uitgebouwd naar de hoeveelheid, de hoogte, zodat je... Heel simpel, als je de oranje vlakken invult. Nou, stel, wat is jouw woonkamer? De oppervlakte? Ja? Nou ja, de lengte en de breedte? De breedte is iets van 6 meter en de lengte 10. Maar redelijk groot geworden. Ja, oké. En 16 meter hoog. En, 16,5. En zo gewoon 2,50 meter hoog ongeveer. Nou, oké. Nou, dan zie je al meteen een aantal cijfers op het bord verschijnen. Dan houdt het in dat je ongeveer 60 vierkante meter hebt. En inhoud is dan 150 kub. Wat je dan aan energie nodig hebt is 7500 calorieën om op 65 graden te kunnen verwarmen. Wat? Op 65 graden, dus als je een normaal systeem hebt. Nou, maar wij zeggen van nou, we willen graag duurzaam. Dan zeg je van nou, weet je wat, we beginnen met 50 graden. Dus een warmtepomp, die werkt, als je de kleinste warmtepomp neemt, die werkt op 50 graden. Nou, als je dan dat invoert, dan zie je meteen wat voor een warmtepomp je nodig hebt. En dan kun je op de site heb je een lijstje met welke soorten warmtepompen er zijn. Nou, dan kun je de kleinste warmtepomp nemen. We hebben nog niet alles gehad, want... Je hebt ook nog te maken met hoeveel isolatie is er in een huis. Nou, als je praat over een passief huis, waar je heel weinig warmte nodig hebt, heb je niet 50 nodig, maar kun je zelfs met 15 watt kun je terecht. Nou, dan zie je meteen dat je een warmtepomp nodig hebt. Nou, die van onder de 1. Kilowatt. Nou, daar bij de luchtwarmtepomp. En dus afhankelijk van, dan heb je ook nog weer, wat je ook van belang is, soms zeggen de rendement van de warmtepomp. Nou, dat is dan in dit geval, is het dan 526. Dat is dan de nieuwste warmtepomp van General, die door Tercom wordt geleverd. Nou, als je dan kijkt van goh, wat heb je dan allemaal nog meer nodig om zo laag mogelijk energie te hoeven te gebruiken. En ik ga weer terug naar 30 graden. Ja. Nou, dan ga ik even een stukje terug, want dus uiteindelijk is er maar één A4'tje. En dan zou je zien dat als je zo'n systeem hebt, dat je aan gasverbruik zo'n 222 kubieke meter gas nodig hebt per jaar. Als je het dezelfde ruimte wilt verwarmen met stroom, heb je zo'n 2000... 176 kilowatt nodig. En als je dat met een warmtepomp doet, heb je maar 413 kilowatt stroom nodig.
Dus dan zie je eigenlijk op 1 A4 zie je meteen hoeveel waardes je allemaal nodig hebt bij welke keuze. Dan gaan we nog een stukje lager. Als je dan nog keuze wil maken voor een bijvoorbeeld voor collectoren op het dak. En je geeft aan wat het dakoppervlak is, dan geeft hij ook meteen aan hoeveel collectoren je kunt plaatsen in welke omstandigheden. En als je dan nog niet zeker bent, dan kun je altijd nog via die site kun je dan nog even kijken op welke afstand als je ze in serie wilt zetten, hoe ver ze uit elkaar moeten. Dit is een vogelvlucht, deze sheet. En wat zou nog één berekening van nog een gemiddelde woning van iemand uit de zaal kunnen maken? Want dat is goed. Heel snel. Mag ik één opmerking maken? Ja. Is het niet zinvol om een beetje uit te gaan van een reële energiewaarde gemiddelde woning? Dus uitgaan van een 40 watt of zo. De gemiddelde woning heb je toch wel 40, 50 watt per kuub nodig, hoor. Nou, 15, dat zijn uitzonderingen. Ja, nee, oké, okay, maar stel dat je... Heb je daar een overzicht van waar dus wat voor woning moet je ongeveer met wat voor wat... Dus bijvoorbeeld een huis meer dan 100 jaar oud, die moet niet goed geïnstalleerd. Ja, nou, daar staat eigenlijk, hè, daaronder staat dan geen isolatie in een... 80 watt. Als het bijvoorbeeld tocht, dan neem je 85. En als je een combinatie maakt, dan praat je al snel over 60 watt. En als je maar één ding gedaan hebt, dubbelglas of alleen maar vloerisolatie, dan praat je over 75. En hoe meer isolatie of hoe dikker je isolatie is, hoe minder energie je nodig hebt. In het, nou, stel een huis van, met een vloeroppervlak van mezelf is 110 vierkante meter. Nou, dat voer ik dan even in. Ik heb een huis uit de jaren 30 wat geïsoleerd. Dus ik kom uit op 50. Dan zie je dat je met de kleinste warmtepomp zou je nog net kunnen redden. Hij weet de nummers. Ja. Is die meeste rechtse vermogen, ja. Herman? Zijn die zo 66.000, 55.000? Wat staat er? Rode puntje. Ja. Sorry? Die meest rechtse kolom onderaan. Kolom H. Even kijken. H, ja. H onderaan. Wat is dat voor een getal? Die 55. Ja. Het is een totaal optelling van al deze... Meters. Nee, dat is de LTV. Dat is, ja, maar wat is dat voor een waarde? Is dat het is een totaal opsomming van het energie wat je nodig hebt om het huis te verwarmen bij... In dit geval met 30 graden. Maar hele huis of alleen de woonkamer? Nee. Ik heb dan even gemakkelijk gedaan. Het hele huis 110 vierkante meter. En dan is hij. Soms zijn huis. En is jouw huis goed geïsoleerd? Redelijk goed geïsoleerd, ja. Ja, want anders kom je niet met 50 niet uit. Nee. Nee, anders. Dan moeten we echt een heel. Sorry. Nee. Maar dan moeten we echt, in zijn algemeenheid gezegd, heel voorzichtig mee zijn. Ja. Want je kan het beter wat te hoog kiezen als te klein. Ja. Want je gaat er mis in. Nee. Als je alleen nog een paar tuindeuren hebt in de kamer, wat dan ook, en die sluiten niet helemaal goed aan, dan stook je voor de buitenlucht. Nee, daarom heb ik hier ook expliciet dingen benoemd, zodat je ook kunt inschatten wat je gedaan hebt. Kijk, als je dan zegt van nou, ik heb eigenlijk niks gedaan, alleen dubbel glas. Dan voer je dus gewoon 75 in. Ja. En dan weet je... Ja,
Nou, het gaat mij alleen om. Nee, oké, maar dan. Dat we dat niet te licht over zijn. Nee. Dat is een cruciaal getal, hoor, wat je daarin. Ja, nee, dat is waar. Maar daarom heb ik juist met voorbeelden genomen. Ja. Zodat je weet. Ik zal eerst dan even de desbetreffende ruimte doen. Hij is 6 meter bij 10. Ja. Nou, dan heb je als het 65 graden is. Ja, maar maakt niet uit. Als je dus in een temperatuur zit van 65 graden, heb je die hoeveelheid watt nodig aan radiatoren. En als je dus met een temperatuur van 30 graden heb je 45 nodig, 45.000. En als je dus... En als je 40, sorry, 3, dan zie je dat het zakt, omdat je dus minder wattage nodig hebt om het te verwarmen. En het is een isolatieniveau, wat is jouw isolatieniveau? Dat is hoog, want dat zit het is een houten woning. Nou, stel dat je dan 45 zit. Wat er nodig is. Zit ja. Goed of is dat dan op 6.000? 6.000 voor die ruimte. Ja. En 20.000 voor als je dus op 40 graden gaat verwarmen. Oké. Okay. En dus stel dat je dus een jager koopt van 6.000 watt. En je gaat daar 40 graden doorheen gooien, dan krijg je dus zo'n 6000, zo'n 6000 watt. Maar als je door die jager van 20.000, als je daar 65... Even kijken. Ja, ik zeg het omgekeerd eigenlijk, maar... Ja, net andersom, maar in ieder geval... Ja, dan kan je dus met één radiator kan je dus 3 keer zo meer warmte creëren. En vandaar dat wij ook zeggen, uitgangspunt is van nou, probeer zo laag mogelijk temperatuur te creëren waar je mee verwarmt. Want ook als je dus een strenge winter is, dan kun je dus makkelijker nog zeggen van nou, ik ga de temperatuur verhogen met een warmtepomp. En dan ben je altijd safe betreffende de verwarming. Nou, dankjewel Herman. Afzien.